Voor 2020 zal er in onze provincie naar warm water geboord worden. Hiervoor is een put van 4 kilometer diep nodig. De bedoeling is om warmte en elektriciteit uit heet water diep onder de grond te halen. Een delegatie van een 30-tal Limburgse en Kempense ondernemers en politici ging alvast op studiebezoek naar een project van diepe geothermie in de buurt van het Duitse München. You have summer pumps because the capacity in summer is much lower. De meegereisde ondernemers zijn nieuwsgierig. De meeste vragen gaan over de kostprijs van de geothermiecentrale in Grunwald bij München. Dat er warm water in onze Limburgse ondergrond zit, dat weten we. De eerste Limburgse centrales komen er tegen 2020. Nu uiteindelijk de beslissing genomen is van dit jaar effectief ook te gaan boren. En ik zie waar dat we staan in Limburg, waar dat juist de seismische campagne achter de rug is. Dan projecteer ik toch onmiddellijk 4-5 jaar alvorens dat er de eerste echte projecten van de grond gekomen zijn. Diepe geothermie klinkt eenvoudig, toch zijn er nog heel wat uitdagingen. Ik ben ervan overtuigd dat dat zeker kan, maar ik denk dat we wel heel duidelijk een aantal basisvoorwaarden moeten voldoen. En enkele van die basisvoorwaarden zijn: ten eerste heb je heel veel energie die je zou moeten kunnen consumeren op een relatieve kleine plaats. Dus het is echt iets toch voor bedrijven of misschien een hele dichte bewoning. 2, het netwerk dat er eigenlijk zal moeten voor gebouwd worden, dat moet in de aanvangfase gebouwd worden. Want als je dat in een bestaande infrastructuur moet gaan inbouwen, is dat bijna niet mogelijk. Er hangt inderdaad een prijskaartje aan en ondernemers vragen daarom een lange termijnvisie van de meegereisde politici. Wel, we hebben het geluk om zeer goede grondlagen te hebben, waardoor we ook warmte uit de grond kunnen oppompen. Vito zit in een laatste fase voor de proefboringen, maar ook Janssen Pharmaceutica start begin volgend jaar met boringen op hun site. En als dat natuurlijk allemaal goede resultaten geeft, dan is het echt wel uitvoerbaar in Limburg. Bij goede resultaten zijn de plannen erg ambitieus. Er zijn plannen om te zeggen, we komen op een bepaald moment voor de Kempen en voor Limburg tot een kleine 100 centrales, die natuurlijk kleiner zijn dan deze centrale hier. De geothermische installatie die Janssen Pharmaceutica in 2016 bouwt, kost 50 miljoen euro. In de Limburgse Kempen zit 4 kilometer onder de grond genoeg heet water om onze provincie van energie te voorzien. Toch komen politici en ondernemers hier in Beieren even kijken naar de voor- en nadelen van diepe geothermie. We moeten het warm water immers niet zelf willen uitvinden. Dirk Biljon voor TV Limburg in Grunwald, Duitsland.